Eigenlijk de oudste kunstvorm van Aruba is eigenlijk ontstaan bij de Indianen, bij de inheemse bevolking. En zij zijn aan de slag gegaan met keramiek. En eigenlijk deze kunstvorm die lijkt te verdwijnen op Aruba en dat is ontzettend jammer. Door dit project hopen wij eigenlijk studenten te kunnen aantrekken die het leuk lijken om aan de slag te gaan met keramiek. En dat zijn eigenlijk, kunnen jongeren zijn van 12 tot 16 jaar. Maar ook jongeren die graag willen doorstromen naar een hbo-opleiding, bijvoorbeeld in Nederland. En dat zij leren hoe zij moeten omgaan met keramiek en kunst. En het leuk vinden om eigenlijk zelf servies te leren maken. Dus ze gaan eigenlijk alles leren van A tot Z. Ze gaan eerst uitproberen hoe werkt klei nou, hoe wordt het keramiek, hoe is die aardewerking ontstaan. En hoe kun je daarvan uiteindelijk servies gaan maken. En servies maken is niet alleen maar dat je het zelf gaat kleien, zeg maar je leert ook het stukje mallen maken, producties maken. Dus ook voor startende jonge ondernemers kan dit erg interessant zijn. Als je kijkt naar heel veel keramiekwerk, dus als je kijkt bijvoorbeeld naar borden of naar mokken of naar bekers, dan zitten daar heel vaak illustraties op. En die illustraties die moeten eigenlijk allemaal ontworpen en getekend worden. Dus er zit een stukje illustreren bij, zodat je dat naderhand je eigen ontwerp ook op je servies kunt aanbrengen, op je eigen collectie. Nou, onze groepjes zijn vrij klein. We hebben maximaal 10 studenten per groep. Dus dat is verdeeld over de hele week van maandag tot en met zaterdag. Dan kunnen jongeren zichzelf inschrijven op momenten dat het hun past. Want het kan zijn dat ze nog naar school gaan, dat ze werken. Of dat ze eigenlijk andere plannen nog hebben naast hun keramiekproject. Dus dan kunnen zij zelf bepalen wanneer het hun uitkomt. En zich inschrijven voor die periode. Dus de eerste periode is van na de carnavalsvakantie tot de zomervakantie. En daarna hebben we een periode van na de zomervakantie tot de kerstvakantie. Iedere periode sluiten we af met een expositie, zodat je ook jouw werk kan tonen aan de buitenwereld en dat jij ook anderen kunt inspireren rondom keramiek. Als we kijken naar de kunstvorm op Aruba, dan krijgen we ondersteuning van kunstenaars die op het eiland zijn, zoals Ciro Abad en Trudy Lampen. Zij gaan ons ondersteunen met het stukje coaching in het basisgedeelte van de keramiek. Omdat keramiek kun je hier eigenlijk, de klei kun je ook op Aruba vinden. Maar hoe werd klei vroeger gebruikt en gemaakt? Dus wij werken ook samen met aan de ene kant lokale kunstenaars, maar ook kunstenaars van het buitenland. Die komen ingevlogen op Aruba om ons les te geven over hoe maak je nou mallen, hoe draai je productie, waar moet je allemaal op gaan letten en welke vormen van glazuur komen er. Er komen mensen uit Nederland, uit Curaçao en onder andere uit Zweden. Dus het is een vrij gecombineerd gezelschap. Het project is helemaal kosteloos, dus jongeren die geïnteresseerd zijn om in de keramiek te werken en meer willen leren over het vak als keramist, die kunnen zich gratis aanmelden op onze website Design Academy Aruba en dan kunnen zij 1 heel jaar lang kosteloos deelnemen aan dit project. Voor volwassenen is dit ook mogelijk om het project te volgen, maar dan zit er een kostenplaatje aan. Maar voor de jongeren is het volledig gratis.